Om een uur nog just jong breekt de brand uit. Wat wij begrepen hebben van de studenten is dat toch brand ontstond bij de kachel. En dat is heel snel gegaan en rijdt een dak. En dan is het, met deze hudde wien, dan gaat het heel snel. De eigenaars van de plaats binnen bot ondien en willen net reageren. De boerman kent vanmorgen haast net leeuwen wat er gebeurd is. Dat schrikt wel natuurlijk, hè. Tuurlijk, de schrikste is dat je wint een jongen dat de bij je weer dat nou kwijt. En het is de grootste schande voor de meesten, voor de eigenaars dus zelf. Wat ze opbouwt ha, dat dit nou in één keer, zou ik maar zeggen, zo fut is. Nou, dat is een heel emotioneel iets, is dat. Dit weer een levenswerk, ja. Bed en broodje. De bewoners hebben de 19e-eeuwse plaats Sinelien ombouwd, daar bed en brochtje. Op het start van de brand zitten Sontje-studenten nu dronten in de kophalsromp. Ze volgen deze week een cursus onder de PTC Praktiekschool in Oentjerk. De jongeren binnen botskrokken, maar de meesten ben vanmorgen al hebben begonnen. Ze hebben heel erg gerealiseerd als dit 's nachts was gebeurd, dat gedachtegoed, dan weten ze zelf niet hoe het was afgelopen. Ze hadden behoefte om erover te praten. En we hebben ook met hun besloten in overleg dat we geen hele dag gaan draaien met ze, maar dat we een halve dag doen en dat ze vanmiddag naar huis gaan. En ze hebben ook allemaal behoefte om thuis het verhaal te doen. Ik ga met mijn student juist nog even praten en die zei tegen mij van, ik slipte dus boven, de bovenste etage, om spul op te helgen. En toen moest ik uiteindelijk vallen liggen bij de trapdeel van, want het weer al hier walm daar, zien dat ik voort kwam. Nou, bij de jongens hier te schrikken hoe het hier. Bij de brand is asbest vrijkomen, maar uit metings blijkt dat er geen gevaar was voor de volkszoens. Omdat de plaats een Rijksmonument is, bezocht de Rijksdienst Cultureel Erfgoed Nijweken of de plaats weer opbouwd worden kan.